Voorzitter, wat mij gestoord heeft, is de reactie van de minister en van VWS. En ik zie daarin hetzelfde wat we altijd zagen. Eerst ontkennen. Daar heb ik niets mee te maken. Voorzitter, een jaar lang hield hij vol. Het is niet mijn portefeuille op video tegen het AD. En dat had hij nou op één moment moeten zeggen. Op één moment was dat cruciaal geweest. Toen Siewert van Liende hem contactte, had hij moeten zeggen: dit is niet mijn portefeuille. Voorzitter, dat was het moment. Niet als je op een gegeven moment betrapt wordt. Dus eerst lang bewust informatie achterhouden. WOP-verzoeken negeren. Belastinggeld spenderen om journalisten te betalen, terwijl die gewoon een informatierecht zouden moeten hebben. En als het dan niet allemaal lukt, dan proberen het geheel zo klein mogelijk te maken. En tenslotte, voorzitter, omdraaien. We zien dat Rutte ook vaak doen. Heeft hij goed afgekeken, Hugo de Jonge is. Als je dan volledig betrapt bent en moet toegeven, dan zegt hij: ja, ik heb uit respect voor de Kamer ben ik zo open mogelijk geweest. Voorzitter, een grotere trap na kun je mij als Kamerlid gewoon niet geven. Schaamteloos. Echt schaamteloos.